Ja, een cultuurlandschap wordt dus gevormd door de mens, is gevormd door de mens. Dat betekent ook werk aan de winkel en vaak vrijwilligerswerk. Bart, ik zie geen vrijwilligers hier. Nee, die zijn er niet. Je ziet er wel goed te sporen, want hier achter ons zien we typisch het Else bos. Else hakhout heet dat. Wat we hier hebben gedaan is dat afzetten, dan krijg je hoogteverschillen. En er zijn weer verschillende diersoorten die daarvan houden. Ja, als je van nature een groot bos hebt, dan gebeurt van als een storm waait een stuk om, dan krijg je heel veel variatie. Maar dit zijn vrij kleine bosjes. En om toch die variatie erin te houden, kun je met het beheer een beetje nabootsen. Dus als je een stukje afzet, schiet dat uit, is vrij dicht. Nou, het logo voor Limburgs Landschap is de nachtegaal. Die houdt juist van die hele dichte bosjes waar die in kan broeden. Maar we zagen straks al een keer een buizerd over vliegen. Ja, die houdt weer van meer een oude boom waar die stevig is, waar hij zijn nest in kan bouwen. Ja, je moet wel een hele goede reden hebben, Bart, om mij hier naartoe te lokken. Hè? Ja, nu kunnen we hier zelf staan. Normaal kan dat niet. Een droog jaar is, kunnen we ook hier lopen. Je ziet als je goed kijkt, dan zie je overal meerdere stammen bij elkaar staan. Dat is ooit één boom geweest. Maar door het gebruik als hakhout werd hij afgezet. En als je één stam afzet, ja, dan komen er 3 of 4 terug. En zo deden ze vroeger dat roleren, elke keer een ander stukje afzetten. Ja. En dan had je het hele jaar door had je dan hout wat je vroeger de boerderij kon gebruiken om je huis warm te houden of een broodbakoven op te stoken. Ja. Ik ben wel een beetje bang geworden, want ik zag jou iets in de handen hebben. Wat? Ja, we gaan even aan de slag. Oh, jij gaat lekker zagen? Nou, ik zou even vragen of jij dat zou willen doen. Oh, oké. Allemaal? Hoeveel tijd heb je? Oké. Ja, wat je kunt doen is op deze hoogte ongeveer een inkeping maken. Ja. En die inkeping die maak je met de richting naar waar je naartoe wil vellen. Dus even kijken waar die veilig kan vallen. Die kant? Ja, als je deze zo kijken naar die kant. Ja, precies. Dus is klaar. Oh! Ik ben al bijna. Ja, dan moet je nu even stoppen. En dan maak je nu eigenlijk zo schuin erop. De inkeping. Nou, je kunt zo aan de slag. Maar dat ben ik weer. Ja. Ja, en als je die lijn pakt, dat is ook waar die naartoe valt. Dus als je hem hier achter zo inzaagt, dan is dat precies de richting. Dus je kunt je boom heel goed sturen. Hou de boven even vast. Dat valt best mee eigenlijk. Ja, als je de hele dag doet dan... Timber! Zo. Dat kunnen we niet tegen, hè? Ja, hartstikke goed toch? Prima. Waar is de volgende?